de DVD was in het lokaal. Ja, maar ja. En hoe is dan melden u bij Annie? Juf Annie, zet er een prijsje op. 2,50, 1, 3, 4, 5 keer graag. En hier hebben wij ook nog crisis. Dit wie... Nou, ik vind ze mooi. Maar ik vind die oren al mooi. Ik heb geen idee. Oh. Ja, oké. Ook cashier. Dan is die door het slagwerk aan het begin ben, bovenroom, kleren, dat soort dingen. Dan gewoon heel strak in binnen van het wel afschutten. Maar begin ben boven, alles weer, niet lokaal en leren. En via het begin ben tolereren, hierachter net, daar net en hier wel, maar daarachter moet je net komen. En waar gaan we eruit? We beginnen daar weer uit. Oké, dan zetten we dat achter heel tegen. Ja, hij gaat tegen. Zit alles goed voor. Ja, maar kill ons. Ja. Ja, maar ik kan ook. Nou, dank je. Dat is toch vaker, hè? Hele leuk. Ja. Ik ben net zo handig in de tijd, dat komt nog. Ik ben dit niet meer heffen. Dan meer bij gesproken. Wat is het ook zo links? Waar is nou de heid en waar is nou de man? Wist u dat? De witte is de vader, die zit op dit stokje en dat is de moeder. Die zit daar erbij naast. Oké. En wat vindt u nog van die dood? Ja, mooi. Ik vind ze mooi. En lief. En wat doen we in uw tijd op school? Geef me dat ik vertellen. Wat is hier al aan de hand? Voorjaarsmarkt. Ja? Ja, En wat is dat dan? daar verkopen ze dingen. Wat voor dingen? Wat wij hebben gemaakt, dat zijn houten doosjes. Die hebben met spijkertjes aan de kant geverfd, net de kant, stipjes. En we hebben koekjes gebaakt. Koekjes? Ja, Wat voor koekjes? vormpjes. En voorjaarsvormkes? Ja, voor de voorjaarsmarkt. En haast hoe het variërsgevoel lijkt? Ja. Kijk eens, dit ook nog weer van huis. Nee, dat is niet.
Nee, we zijn zo mooi. Waar is Hendrik? Eerst via de sim, maar smaakt maar weer even vrij. Leuke uitzicht. Even zien, welke... Deze vind ik leuk, mama. Ja? Deze met mooi van groen. En die had ik nog. Ah, kennen. Hendrik Lood op. Wat vind je te gek? Een huurlijke pinautomaat stukken. Nou, te gek. Nou, Dan maar op een pop, Jerk. Hè? Dan maar op een pop. Alles op een pop vandaag. Hier nog al. Hier nog eentje. Die past nog goed. Nee. Deze vetjes. Wat hebben ze? Nou, dan gaan we even een blak. Wie weet die na een keer? Nee, deze moest ik nog voor iemand dragen. Aha. Dan even wat af. Ik heb daar al mee spullen. Waar wil je die betalen? Bij jou? Ja, bij hun daar. Heb ik goed? Wat nog? Ben nog een pippie? Vind ik ook leuk. Oh, nee, door. Ja. Als je wat een hand voor je wil. Ja. Wil je hem hier even zitten, Bill? Dan kijk ik even naar broodjes van je. Ja? Klingelbel, klingelbel. Even zien.